De toekomst daagt ons uit. Zomers worden droger, regen valt harder en de weg naar morgen is nog ongeschreven. Reizen we binnenkort licht, duurzaam of vooral elektrisch? Hebben we daarvoor wel energie genoeg of juist in overvloed? De wereld wordt hertekend, maar hoe ziet mijn stad, of mijn dorp in mijn geval, er dan binnenkort uit? Ik zit met een hele reeks vragen en daarom ben ik op zoek gegaan naar expert ter zake. Want samen gaan we die uitdaging aan. Ik ben Geert Kools en welkom bij Challenge Accepted. Let's go! Welkom bij Challenge Accepted. Vandaag duiken we in de wereld van gezondheid en high-end farmaproductie. Een sector waar veiligheid en precisie cruciaal zijn. We gaan langs bij Organon, een internationaal healthcare-speler met zo'n 10.000 medewerkers, actief in meer dan 140 landen en met een belangrijke aanwezigheid in de Benelux. Maar hoe start je nu eigenlijk een farmaproject op? Hoe bepaal je de juiste efficiënte processen? Hoe stroomlijn je de samenwerking? En vooral, hoe krijg je iedereen mee om als één team vooruit te gaan? Ik vraag het zo meteen aan mijn gasten hier aan tafel. Gilles Verhestraten, teammanager Pharma Advisory Service bij Sweco. André Jacobs, Global Director Pharma Technology and Design bij Organon Engineering. En Bert Ekels, projectdesigner bij Organon Benelux. Welkom allemaal. Ja, voor ons is het, voor jullie is het waarschijnlijk nieuw deze setting, heb ik begrepen. Maar geen probleem, we gaan het ijs proberen te breken door te starten met de 30 seconden challenge. En wie zou zich daar het meest geroepen toe voelen om daarmee van start te gaan, om zichzelf voor te stellen? Iedereen is eager to start. Als Nederlander wil ik die eer niet nemen. Hè? Dus, nee, dan moeten we toch aan de Vlaming vragen, dan, aan Gilles misschien dan toch als eerste. Maar wachten op het signaal dat er meteen aankomt. Ik ben Gilles Verhestraten. Ik ben teammanager bij Sweco van het Pharma Advisory Team. Wij focussen op de feasibility studies, de concept studies. Wij willen graag heel vroeg in het project betrokken zijn om de krijtlijnen nog te kunnen uitzetten. Daarvoor hebben wij in ons team een procesarchitect, pharma-expert, die daar aan de slag gaat met het hart meestal van de productie van onze klanten. En van daaruit volgt eigenlijk de rest. En ik werk nu 5 jaar bij Sweco. Voilà, de gong is gegaan. Dat is heel mooi, binnen de tijd. Dan ga ik het toch aan onze internationale gast ook vragen, aan André, om van start te gaan. Ja, mijn naam is André Jacobs. Zoals jullie horen, ik kom uit Nederland. Ik werk bij de globale Organon Engineering and Solutions organisatie als Lead Technology and Design. En dat houdt in dat ik me voornamelijk bezighoud met de beginfase van projecten. Alle ellende in projecten wordt veroorzaakt in de beginfase. Dus wij denken dat dat wel een hele belangrijke fase is die veel aandacht behoeft. En dat is ook een van de redenen dat ik samen met Bert bij dit project betrokken ben. Het is ongelooflijk. Ja, het is nog nooit voorgekomen, 2 keer na elkaar prijs. Dus de derde keer. De lat ligt hoog. Ja, gaat ook wel lukken waarschijnlijk. Dus Bert mag ook. Ik ben Bert Ekels. Ik werk als projectdesignmanager bij Organon in Heist op den Berg in België. Ik hou mij daar vooral bezig met, ik zeg heel vaak, alles behalve verpakkingsmachines. Dus zowel het facilitaire als het process equipment hou ik mij mee bezig. En voor dit project, 2 Dispense Upgrade project, heel specifiek, start ik al vanaf de business case tot en met nu de uitvoeringsfase, waarbij dat wij samen met Sweco en met OENS-collega's werken. Ja, we rekenen er toch juist. Het is nog binnen de gong, dus ideaal. We zijn goed van start gegaan uiteindelijk. Ja. Dus dat is het belangrijkste. Hè? Geslaagd. Voilà, opdracht geslaagd. Het is net een project, hè? Ja, binnen de tijd. En er is toch wel één belangrijke vraag die op ieders lippen waarschijnlijk brandt. Voor we echt erin vliegen, dat is namelijk Organon. Het is een naam die niet dagelijks in de media verschijnt natuurlijk, maar we willen toch wel graag weten wat jullie speerpunten zijn, waar jullie focus op ligt op dit moment.
Ja, onze focus als bedrijf. Hè. Wij zijn eigenlijk voor de tweede keer Organon. We zijn ooit een keer Organon geweest. En na wat overnames zijn we uiteindelijk weer opnieuw Organon geworden. Voorheen waren wij een Nederlands bedrijf. Tegenwoordig zijn wij een Amerikaans bedrijf met dezelfde naam. En eigenlijk heel plat gezegd richten wij ons vooral op vrouwengezondheid. Dus alle medicamenten die nodig zijn om vrouwen gezond te houden, daar houden wij ons als Organon mee bezig. Dat is onze strategie. Ja, dat is belangrijk, hè? Want we hebben hier effectief iemand die daarvan volop kan profiteren. Bij aan tafel zitten, om het zo te zeggen. Ja. En ja, wat ik dan ook wel meteen erbij kan vragen is natuurlijk van hoe zijn jullie samen project gestart? Hoe is dat precies begonnen? Over welk project spreken we natuurlijk ook? Dat is ook wel een belangrijke. Ik denk het project waar we samen gestart zijn, of waar dat we Sweco eigenlijk hebben mee laten inschuiven, is het Weigh & Dispense Upgrade project in OSD, in onze tablettenafdeling. Uiteindelijk, wat doen wij in die Weigh & Dispense afdeling? Dat is eigenlijk het afwegen van alle grondstoffen die nodig zijn voor de productie van onze geneesmiddelen. Niet enkel in onze tablettenafdeling, maar ook voor onze vloeistofafdeling, de LOC-afdeling. Dus het gaat een beetje breder dan de afdeling zelf voor het project fysiek plaatsvindt. Maar dat is eigenlijk waar het om gaat. Nu, hoe zijn wij daar, of hebben we elkaar erin gevonden? We hebben eigenlijk, of we werken binnen Organon voor onze projecten via een roadmap. Dat is eigenlijk een soort van checklist, veredelde checklist, die ons tools aanreikt om een project in de verschillende fases te voeren. Waarbij dat we eerst starten met een business case verhaal. Business case verhaal hebben wij binnen de Heist site eigenlijk volledig zelf gedaan. Waarbij dat ik zelf mee betrokken ben geweest, samen met een aantal stakeholders op de site, vanuit productie, vanuit quality, om daar te kijken van, wat gaan we exact, of wat gaan we nodig hebben om dit project te voeren? Wat is de heel brede scope? Wat zijn de krijtlijnen? Op het moment dat we daar een goedkeuring rond hadden, of consensus rond hadden, zijn wij overgegaan naar wat wij de FEL 1 fase noemen. Op dat moment is ook ONS, is André mee betrokken geweest in het project, om het verder mee richting te geven. En eigenlijk hebben wij binnen die FEL 1 fase een beetje het concept van het project uitgezet, van wat zijn de activiteiten die wij erin coveren, wat zijn de high-level technologieën waaraan dat we denken, waar dat we iets mee kunnen gaan doen. We hebben dat eigenlijk gedocumenteerd op een SharePoint-systeem met een structuur conform aan onze roadmap. Dat is een beetje onze kapstok geweest. Op het moment dat we daarmee klaar waren, zijn wij de markt opgestapt en hebben wij aan uiteraard meerdere bureaus gevraagd om dat te bekijken, hoe dat wij daar verder stappen kunnen inzetten met externe hulp. Uiteindelijk is daar dan, met alle partijen zijn er gesprekken rond geweest, ook met Sweco. En hebben wij omwille van heel wat redenen gekozen om met Sweco daarin verder te gaan. Maar wel met de expliciete vraag van, kijk, dit is onze roadmap, zo doen wij projecten, dat is de manier waarop dat we ook de volgende fases aangaan. En ik denk dat dat naar Sweco toe iets nieuw was, dat soort vraag. Maar een beetje vooruitlopend denk ik wel dat dat ook een stukje van het succesverhaal mag zijn. Ja, een goede voorbereiding, een duidelijk kader, meteen van in het begin ook. Dat natuurlijk ontzettend belangrijk is. Ik denk dat dat wel een verschil was met andere projecten. Ik denk dat wij ons heel erg gefocust hebben op wat heb je straks nodig als een bureau aan boord komt om verder te kunnen. Ja. Ik denk dat we dat heel lean hebben gedaan, hè, want we hebben daar op dat moment nog geen hulp van buitenaf gehad. En we denken ook dat dat het optimale model is, omdat op dat moment zijn het vooral gegevens van Organon die je aan het handelen bent en die je moet samenpakken in een pakket, wat je kunt verder geven aan in dit geval Sweco. Ja. En ik denk dat vooral in het begin, maar ook in het vervolg, dat een belangrijk kernwoord ownership is. En veel projecten zie ik in ieder geval misgaan dat die ownership of te weinig bij het bureau ligt, of te weinig bij Organon, of te veel bij niemand. En ik denk dat dat een groot succesfactor hier is, dat Jill eigenlijk het hele project ook heeft vastgepakt. En niet zozeer zich heeft opgesteld als een
als een buitenfirma, hè, als een bureau, maar meer als onderdeel van het projectteam. En dat is denk ik ook wel een van de factoren die tot nog toe dit project in mijn optiek vrij succesvol maken. Ja. Dat is een goede match eigenlijk ook, inderdaad. En dat je waarschijnlijk ook de site in kwestie en de mensen ook goed kent, hè, Gilles. Ik denk dat dat ook wel belangrijk is. Heel die voorgeschiedenis een beetje. En hoe is dat? Hoe ben je er eigenlijk inderdaad ingerold, om het zo te zeggen, dan, in het project? Wij waren al actief op de site in Heist voor een ander project. Dus ik denk ook wel dat zo de vraag gemakkelijker ook naar ons is gekomen. Dus ik was in eerste lijn betrokken ook bij de offerte. En als ik de RFQ dan las, wat het project inhield, inderdaad het ombouwen of verbouwen, optimaliseren vooral, van het hart toch wel van de fabriek, waar de grondstoffen worden afgewogen en verdeeld naar de rest van de productie. Moest ik meteen terugdenken aan een oude collega en voor een kennis van mij, Bart Hennes, onze procesarchitect momenteel. En ik heb toen direct mijn +1 overtuigd om die man op te bellen en te vragen of hij mee wou instappen in deze aanbieding, omdat hij als procesarchitect in dit soort projecten echt het verschil kan maken. Ja. En dat is gelukt. En wij hebben zo die aanbieding aangegaan en ook verdedigd en met succes, want anders zouden we hier nu niet samen aan de tafel zitten, toch meer dan een jaar later al. Hè. Ja, en vooral duidelijkheid, Bart kan er nu niet bij zijn waarschijnlijk. Jammer genoeg niet. Door andere verplichtingen. En ja, anders hadden we die vraag ook nog eens aan hem kunnen stellen, sowieso. En ik heb ook nog ook wel iets leuk gelezen over iets wat jij verteld hebt. Het is zelfs een quote geworden uiteindelijk in ons nieuw jubileumboek, dat wij hier ook intussen dit jaar gaan lanceren. En route heet het. En daarin staat echt een quote die ik ga citeren. Dat is namelijk van Gilles. Het idee dat ik iedereen kan helpen, geeft mij goesting om door te gaan. Is dat iets waar je u kunt in vinden in dit project? Die goesting? Ja, zeker wel. Ik vind het heeft twee luiken eigenlijk. Enerzijds is het, wat je al zei, mezelf helpen. Ik ben evengoed gebruiker van de producten van Organon. Maar dat is dus iets voor ook mijn familie, voor mijn vrienden, voor de buren, voor iedereen. Hè. Wij zorgen ervoor dat eigenlijk de medicijnen blijven op de markt komen, hè, door onze projecten. Dus dat is de gedachte die ik er wel achter heb. En als ik het dan projecteer echt meer op mijn jobinvulling en op Sweco, vind ik dat wij zo breed zijn, zo groot wel. Dat maakt het soms wel challenging om de juiste persoon te vinden bij een bepaalde vraag. Maar ergens kan ik wel altijd zeggen, geef me even, maar ik ga wel iemand vinden die jou dat antwoord kan geven bij Sweco. En dat is ook heel fijn. Dat is hier ook gebleken. Een voorbeeld dat ik graag aanhaal is de lepeltjesstudie. Het klinkt gekker dan het is, maar het was toch een specifieke vraag. Moeten we nu nog voor een afwasmachine kiezen of toch niet? Gaan we toch verder met onze disposable lepels? En ik heb voor het antwoord op die vraag te vinden een team van materials binnen Sweco. Ik denk dat ze recent terug van naam veranderd zijn. Heb ik die gevonden. En heeft daar effectief iemand die studie uitgevoerd en de berekening gemaakt. Wat brengt nu financieel gezien, maar ook duurzaamheid in rekening gebracht het meeste op. En dat was dan eigenlijk toch wel de disposable lepels, wat op zich een verrassende uitkomst is. Ja, absoluut. En het is inderdaad, die studies zijn belangrijk. Het is ook het vertrouwen, hè, dat moet in de groep of in het team heersen natuurlijk. Het is een complex project, sowieso. Wat zijn zoal de key succesfactoren die daarin een rol spelen? Ja, ik heb er net al één genoemd, hè. Dat is ownership. Is kennis, is toch ook de juiste mensen aan boord te hebben. Dat is natuurlijk ook wel een beetje de klik tussen de teamleden in het project. Hè. Dat is een wat softere factor. Maar kijk, natuurlijk, Sweco is goed. Hè. Ik kan ook niet anders zeggen hier. Maar
het gaat natuurlijk wel om de mensen die op dat moment samenwerken. Hè. Dat zie je niet alleen met het studiebureau, maar dat zie je ook intern bij Organon. Ik denk dat dat een van de succesfactoren is. Een andere, denk ik, is ook de kennis die Bert heeft van de site. Hè. Hij speelt daar wel een hele belangrijke rol. Hij kent alle afdelingen en hij weet ook intern waar die mensen kan vinden. Ik denk ook vanuit Organon de wil om ook met een globale afdeling waar ik dan bij zit, om daarmee samen te werken. Zo kunnen we ook de ervaringen en lessons learned van andere sites meenemen naar Heist op den Berg in dit geval. Ja, en ik denk vanuit Sweco, ik denk toch het ownership vind ik wel heel belangrijk. Hè. Jill die heeft zich ook eigenaar gemaakt van de maximale budgetten die we hebben en doet ook heel erg haar best om binnen die randvoorwaarden te werken met haar team. Ja. Dus ja. En de ADA-lijst te adopteren. Ja, die wilde ik al niet noemen, Jill. Maar Ik voelde het. ja. Nee, maar ik weet niet of jullie daar nog aan toe te voegen hebben. Ik denk op zich is dat, denk ik... En voor mij is het heel key om aan zo'n project te werken als één team. Mijn probleem is het probleem van Sweco en Sweco zijn probleem is mijn probleem. We moeten er samen door, we moeten er samen een oplossing aan vinden. Ik denk dat dat een heel belangrijke factor is in dit soort projecten die, zoals Gilles zei, in het hart van onze operaties eigenlijk ingrijpt, terwijl dat die operaties blijven doorgaan. Dat is ook wel een heel belangrijk aspect. Wij zijn daar dingen aan het afbreken op deze moment. Wij gaan binnenkort beginnen nieuwe dingen op te bouwen en productie gaat gewoon door. Merkt daar bij wijze van spreken niks van. Ze hebben wel wat kleine ongemakken hier en daar, maar eigenlijk hebben wij tot nu toe nog niks qua verstoring op onze productie gehad. En dat is voor mij een voorbeeld van er samen aan te werken en een gemeenschappelijk doel te hebben. En als één team erachter te staan. Ongeacht of dat er een Organon-pet, een Sweco-pet en op dit moment zelfs allerhande petten van diverse contractors en aannemers op staat. We hebben allemaal één doel en we moeten er allemaal samen door. En dat is denk ik een van de grote sterktes, hoe dat ik zie dat dit project loopt. En dat is ook mijn ervaring met ook andere projecten, vroegere projecten die ik heb gedaan. Als je op die manier in je project vliegt en een gemeenschappelijk doel stelt en er samen voor gaat en een ons verhaal maakt, dat is voor mij een succesfactor. Ja, er zit ook wel een klein gevaar aan vast. Hè? Kijk, Bert en André zijn niet Organon. En Jill en Bart zijn niet Sweco. Hè? Dus eigenlijk moet je die lessons learned die we nu hebben vertalen in een manier van werken en die doorgeven aan collega's. Hè? Voor ons geldt dat collega's in bijvoorbeeld Os en Cramlington. Voor Jill ook aan haar collega's. Omdat het anders wel heel erg kan tegenvallen als je als Organon met Sweco werkt in een andere setting. Dus daar moeten we ons wel van bewust zijn. Maar ik denk dat geldt overal. Hè. Als dat je geldt ergens, met gelijk welke partij samenwerkt, het gaat uiteraard over het bedrijf dat erachter zit, want je hebt wat structuur nodig, maar het gaat voor mij minstens zo belangrijk over de mensen die erachter zitten. Dat is ook exact de reden waarom, als we de RFQ hebben gedaan, hebben we expliciet gevraagd van kijk, stel jullie team voor, stop er cv's bij, dat we weten met wie dat we in zee gaan. En andersom ook, als we met jullie in zee gaan, is dat ook wel het team wat ik verwacht en moet dat niet nog eens veranderd worden. Uiteraard komen daar wel wijzigingen in, want mensen komen en mensen gaan. Maar ik denk dat dat ook voorhand gezegd is van kijk, we willen daar open over communiceren. Als er iemand verandert in het team, moeten we het er even over hebben van zijn jullie akkoord of niet? Dat gaat niet op persoonlijk vlak, maar dat gaat soms op bepaalde know-how van mensen, eigenschappen van mensen. Sommige mensen passen beter in een bepaald team dan anderen. Er is niks goed of slecht aan te zeggen, maar ik denk dat het belangrijk is dat je een team hebt waar de mindset heel vergelijkbaar is. Ja. En dat is, tot nu toe is dat op dit moment in het huidige projectteam ook wel zo. Ja. Jullie zitten duidelijk op één lijn. Hè. Dat is wel iets dat echt naar voren komt. En ja, ik zou bijna zeggen het familiegevoel, professioneel familiegevoel dan, dat is ook wel zeer goed aanwezig. Is dat ook een les, of zijn er nog andere lessen die jullie willen meegeven aan andere teams om iets gelijkaardigs te beginnen? Ja, ik denk
heel preliminaire voorbereiding van zo'n projecten, als die goed opgezet wordt, en dat is niet om pluimen op onze hoed te steken, maar ik denk dat het gewoon een algemeen punt kan zijn. Als de voorbereiding goed is, is denk ik de richting uitgezet om succesvol te zijn. Als er van bij de voorbereiding te veel vage dingen blijven, te veel losse eindjes blijven, te veel opties of mogelijkheden blijven, maakt dat denk ik de uitvoering van een project moeilijk. Uiteraard start je met een heel brede visie, met een heel breed idee, om dat langzaamaan te gaan verfijnen. En maak je er keuzes in van ga ik linksom, ga ik rechtsom, kies ik voor technologie A, technologie B. Dat zijn keuzes die gemaakt moeten worden. Maar eigenlijk zouden die keuzes voor een stukje moeten van nature uit blijken uit uw voorbereidingsfase. Gaat dat uw richting moeten aangeven. Dus voor mij is dat wel een belangrijke om mee te geven. Ja, en ik wil daar eigenlijk nog aan toevoegen. Als ik naar Heijs kijk, ik ken verschillende sites. Hè. Ik heb ze allemaal gezien over de hele wereld van Organon. En in Heijs zie je dat ook het management, het senior management en site management een belangrijke rol daarin speelt. De communicatielijnen zijn direct, ze zijn bereid om te luisteren, ze nemen daar de tijd voor. En helemaal ook in dit project, toen Bert en ik nog bezig waren met de business case, hebben zij ons eigenlijk hele goede richting gegeven. Van wat zij willen, wat zijn de randvoorwaarden, welke aannames dat zij doen om van dit project een succes te maken vanuit hun optiek. En ik kan zeggen dat is niet altijd hetzelfde bij de projecten die ik tot nog toe gezien heb. Het draait om de mensen uiteindelijk. Het draait ook daar weer om de mensen, maar je ziet dat niet alleen het projectteam is, maar ook de schil daaromheen, die daar soms ook wel verstorend op kan werken of mede oorzaak van het, of mede hoe zeg ik het, eigenaar zijn van het succes. Ja. Oké. Positieve cultuur en dan die heb je nodig en dan heb je ook nog de praktische core die er om de hoek komt loeren, de procesarchitectuur. Dat is er zo één van. Kan ik bij jou terecht voor de procesarchitectuur, Gilles? Waarom dat zo belangrijk was in dit project? Ja. Zeker, zoals ik al zei, als ik de offerte moest gaan maken, kon ik alleen maar aan Bart Hennis denken, die ik kende van bij vorige studiebureaus heb ik met hem samengewerkt. En dat is toch een vak apart, procesarchitect, pharma dan specifiek nog. Zo zijn er geen 10, zeg ik altijd, in Vlaanderen. En ik denk wel dat ik daar juist mee ben. Hij heeft zich echt toegespitst op pharma sowieso, maar op productie, op equipment, op technologieën. Ook wetgeving komt daarbij kijken. De guidelines van FDA en andere instanties die ook nog eens meekijken. Zowel Amerikaans als Brits als Europees. Dus het is effectief een vak apart en niet zo evident om dat allemaal te beheersen. Hij heeft natuurlijk veel ervaring en heeft er ook veel voor moeten ervaring opdoen en bijscholen. Maar ik vind, als je aan hem zo'n vraagstuk voorschotelt, die pakt dat vast en die gaat daar creatief eigenlijk mee aan de slag. Vandaar de naam procesarchitect is altijd moeilijk om uit te leggen. Mensen denken, het is een procesingenieur of het is een architect. Het is echt een combinatie van, en dan ook niet te letterlijk. Dus proces verwijst eigenlijk eerder naar de processen binnen de productie die hij onder de loep neemt en in kaart brengt. Eerst vooral begrijpen, wat doet men hier vandaag? Wat gaat er goed, wat gaat er niet goed? Waar is men nog conform en waar is men niet meer conform? Want dat is ook heel belangrijk. Men moet voldoen aan wetgeving en andere zaken. Audits, als er een audit is geweest en er zijn opmerkingen, ook die zaken moet hij mee verwerken. Ergonomie, veiligheid, eigenlijk het hele gamma passeert de revue. Ik ben ook een checklist die in zijn hoofd zal afgelopen worden. En dan gaan we kijken, wat moet er beter? Wat zijn hier de pijnpunten vanuit al die audits en andere zaken? En wat zijn dan misschien de wensen nog van de gebruikers, van de klant?
wat zouden die graag veranderd zien of verbeterd zien? En dan vanuit zijn eigen ervaring kan hij er nog eens suggesties bovenop doen. Van ik heb het ooit daar zo op die manier gezien, of ik heb een ander idee, of er is een nieuwere technologie. Ja. En dan gaat hij dus het proces van daar architect dan heruitdenken, herdesignen. Ja. En dat, zo komt men tot een... hij gaat dat eerst schematisch voorstellen. Hij gaat daar proberen toch op één overzicht te laten zien waar hij naartoe zou willen gaan. En dat is in nauw overleg uiteraard met de klant, met de gebruikers. En daar komen meestal ook verschillende opties uit. En dan is het wel de key om binnen de vooropgestelde planning en budget naar toch een shortlist aan geprefereerde oplossingen te komen. Dat is het meest uitdagende nog, denk ik, als je zo iemand loslaat en zijn creativiteit aanwenden. Het zit in het woord architect inderdaad, creatief zijn. En ook veel bordjes. En uiteindelijk dat ook nog gecombineerd binnen een begrenzing qua layout. Hè? Dus dat is misschien nog het stukje architect dat er ook wat bij komt. Het is niet architect puur bouwkundig verhaal gezien, maar kijken van de processen die er moeten gebeuren, hoeveel vierkante meter heb ik beschikbaar en hoe kan ik die optimaal verdelen om alle processen die er nodig zijn, zowel in ons geval afweegprocessen of poederbehandelingsprocessen, als het logistieke verhaal er rond, hoe pas ik dat allemaal nog eens in elkaar in een x-aantal vierkante meter. Klopt. Belangrijke aanvulling, klopt. Ja. Hij is eigenlijk een soort van olie in het geheel. Als je naar onze roadmap kijkt, dan heb je het proces, je hebt het gebouw, je hebt de logistiek, je hebt automation en utilities. En vooral voor die eerste 3 jaar, daar zie je dat de procesarchitect een soort olie tussen de radertjes is. Hè? Om die disciplines allemaal aan elkaar te koppelen en tot een optimale set van oplossingen te komen. En zijn er nog andere uitdagingen? Want je hebt er al eentje aangehaald. Waar jullie tegenaan lopen, die mogelijk door een procesarchitect zouden kunnen aangepakt worden? Ik denk vooral als ik kijk naar het begin van het project, hadden wij wel een idee hoe dat wij onze huidige manier van werken, vooral het inkappen van onze poeders. Dus dat gebeurt op dit moment nog altijd in een door een downflow beschermde omgeving, maar wel met een hele hoop persoonlijke beschermingsmiddelen voor de operatoren. Het basisidee van het project was van dat is een van de dingen die wij significant willen verbeteren. Zowel naar ergonomie toe als naar industrial hygiene. Dus het gebruik van de PBM's willen wij drastisch gaan verlagen door eigenlijk technologie toe te passen die dat toelaat. Maar nog altijd op een ergonomisch verantwoorde manier, waar dat een operator zijn werk vlot en efficiënt kan doen. Ik denk dat dat een beetje de uitdaging, of een van de uitdagingen was die we Bart hebben voorgeschoteld, zonder daarin heel strikt te zijn. We hadden daar ideeën rond vacuümtransfer van poeders bijvoorbeeld. Uiteindelijk zijn wij samen bij een leverancier gaan testen met zo'n systeem van kijk, wat kan dat allemaal, wat brengt ons dat? En het aha-moment voor het project, voor dat stuk van het project voor mij was vooral die een test. Wij zijn daar buiten gestapt en ik denk dat wij allebei tegelijkertijd bijna zeiden van wat komen we hier eigenlijk doen? Dit hebben wij niet nodig. Dit brengt ons gewoon extra technologie, extra complexiteit, maar eigenlijk hebben we het gewoon niet meer nodig. Dus die een test op zich was superbelangrijk in heel het verhaal van de procesarchitectuur, van welke technologie hebben we nodig. En vooral om te zeggen van we zijn iets nu gaan testen waarvan dat we dachten van dat is de oplossing. En we hebben nu geleerd dat ze dat absoluut niet is. Dus dat is het moment waarop dat we ook ons geweer van schouder hebben veranderd, denk ik. En zijn gaan kijken van wat moeten we nu wel in huis halen? En daar heeft Bart dan denk ik vooral gekeken naar wat is het proces, wat zijn de in- en outs, zowel materiaal als verpakking als groottes, welke producten zijn dat en dergelijke meer. Hij heeft dat eigenlijk op 1 A4 in kaart gebracht, waar dat, ik denk 95% van de informatie die nodig is om iets te kunnen gaan doen, stond daarop. En aan de hand van dat blad, of dat document, zijn wij naar leveranciers gestapt. Het leuke daaraan is, en ook het moeilijke daaraan is, dat wij dan vanuit de markt
zo'n breed gamma aan oplossingen hebben gekregen dat er geen twee dezelfde tussen zaten. Dus dat heeft ons ook wel geleerd van, kijk, als je iets heel breed opentrekt, dan krijg je ook heel veel input terug, waarbij dat we dan op het einde van de rit uiteindelijk wel een keuze hebben kunnen maken voor technologie waar dat we zeiden van, oké, dit voldoet 100% aan wat wij nodig hebben. Past fysiek binnen het gebouw wat dat we beschikbaar hebben. Ook al is dat krap, maar we krijgen het erin. En het past ook nog binnen ons budget. Dus eigenlijk alle factoren die er rondhingen waren positief. Naar planning toe hebben we een beetje druk moeten zetten. Daar hebben we een beetje moeten bijsturen. Maar op zich past zelfs dat er ook nog in. Dus dat is denk ik het mooie aan heel dat verhaal van het procesarchitectstuk. We zijn daar gestart van in de pure basis, zeg maar. En we zijn uiteindelijk op dit moment... zijn ze een installatie fysiek aan het bouwen voor ons die gaat voldoen aan die eisen. Alright. Ja, het is een hele boterham, om het zo te zeggen, inderdaad. Van taken en zaken die op die manier een oplossing kennen. Zijn er nog andere zaken die jullie persoonlijk of professioneel meenemen uit dit project? Waar je nog aan denkt? Dat is een moeilijke vraag. Ja, voor mij de kennis van de Vlaamse taal. Hè? Dat Dat is al één. Maar nee, ik denk de manier van samenwerken, het open zijn, het ownership, dat hadden we gehoopt, maar je ziet dat dat ook werkt. Dus dat neem ik wel mee en dat probeer ik vanuit mijn rol ook over te brengen naar andere projecten binnen Organon. En je ziet projecten waar een beetje dezelfde sfeer, dezelfde manier van samenwerken hangt. Dat mensen het meer naar hun zin hebben. Dus dat is persoonlijk voor mij natuurlijk ook leuk. En dat die projecten ook over het algemeen succesvol zijn. Die gaan snel, die blijven binnen budget. En daar komen zelden messen op tafel. Hè, omdat we van elkaar realiseren of weten van... oké, wat kunnen we managen? Of wat hadden we kunnen managen? En als er iemand iets fout gedaan heeft... en diegene die doet zijn best om het op te lossen... Dan is dat ook oké, ja. Dus dat heb ik hier wel van meegenomen. Is dat echt persoonlijk? Gedeeltelijk wel. Maar interessant. Ja, zeker. Ja, met deze mooie woorden gaan we dan toch stilaan afronden, denk ik. Want we hebben nu een verhaal gehoord dat toch wel tot de verbeelding spreekt. Hè. Ownership, open communicatie, samen als één team vooruit gaan. Het is toch wel belangrijk om succesvolle projecten te maken, zeker in de farma-sector. De chemie, de dynamiek tussen de mensen heb ik ook allemaal gehoord, die er hun schouders echt voluit onder zetten. En een goede match qua cultuur, qua mensen... niet te onderschatten. Het cement, de olie, om alles aan elkaar te smeden en te verbinden. Dus ik wil daarvoor Gilles hartelijk bedanken, André en Bert, voor de openheid om hierover te spreken. Jullie inzichten, expertise daarbij en aan jullie luisteraars en kijkers. Fijn dat jullie erbij zijn. En ik zou zeggen, tot de volgende Challenge Accepted.